in eigen huis voor dit publiek. Ja, beter kan ik me niet voorstellen. Ik ben super trots op dit team, dat we het gewoon weer geflikt hebben. Het is een speciaal moment voor mij. Ik ben hier 22 jaar al als klein meisje toen ik 9 was begonnen. Ja, dan is de cirkel nu rond. Zo mooi. Het is een dag vol emotie voor Nienke Oud. De 31-jarige volleybalster is hik en tiny snits en begon haar carrière bij de snitsers. Nou, neemt ze afskiën. Oud won maar één ding. Afski nemen met het kampioenschap. En dat kent Tjen Sliedrecht Sport. Winnen in de Sneker Sporthal is genoeg voor de tweede landstitel op Riegen. De supporters zitten vol vertrouwen. En zij vooral. Zij kijkt dan ik wel even te zongen en samen met de microfoon. Dus wie weet. Ja. Ik jij dat als de jongen komt. Zoals Twailien, hè? Alfeestjes, nee. Dan let maar even je hermes in de handen. De rest let ik nog even gehakt. En dan begint de kampioenswedstrijd. En waar oors was Nienke Oud had de eerste opslag. Ja, geweldig. In eigen huis voor dit publiek. Ja, beter kan ik me niet voorstellen. Ik ben super trots op dit team, dat we het gewoon weer geflikt hebben. Het slag het snits om te winnen. Het wordt in Sliedrecht 3-0. Afsluitenberg goud is het mooiste wat er is. Is het missen? Absoluut. Wie gaat dit nou niet missen? Het is het mooiste spelletje op aarde. Maar het is ook mooi geweest zo.